Hier in het bos met het koninghert en zijn lakai is Harry Haase. Soms als ze spul, meestal is het goed. Dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Wat noffelijk lekker sliepen. Zo, het lachtje uit en dan lekker kussen. Ja. Help! Harry, kom vlug! Harry! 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 Waar bist? Harry! Harry! Koninghert, hier ben ik al. Ik jette tik, tik, tik. Er sloep een inbreker rond. Een dief. Tik, tik, tik. Ja, juist. Dat is geen dief. Dat is een toeken. Die tikt dan zijn oren toeken. Dus, ik geef nou weer lekker sliepen. Er sloep een inbreker rond. Maar de rimpoppen en ontvoerder misschien wel. Ik ben in gevaar. Snotterraasje. Ik weet wat. Jo moet je verklaaien als politie. Als politie? Daar in dat kastje, daar lijkt wel een politiebed. Zet die op een holle en dan schrikt de dief zich het apelazerus. Oh, wat een toek-idee. Nee, Do mast die politiepet ziekje en op een holle zetten. Do mast dat dief schrikken letten. Do bist Harry Hasse om mij de koning te zien. Slottergaasje, koninghert, Jo Hageliek. Waar ben de verklaaierskleer? Ja, ik denk van hier ga eens even yes. Oh, lekker. Bananen. Oh, nou, ik hou wel zin in een lekkere... Harry? Ja, koninghert? Nou, net eten gaan, hè? Do zoals die politiepet ziekje. Precies net. Je denkt toch net dat ik op zo'n spannend moment wat eten zal? Snottergaasje, dat zoek ik nooit waan. Ik ben al druk aan het ziekje, zeg je wel? Politiepet. Oh, wacht, Boppa in het kastje. Maar, Harry, het is te gevaarlijk. Voorzichtig. Harry Hasse is nooit bang. Gelukkig. Niks. Waar is de politiepet? De politiepet. Sevicien. Veronese. Oh, wat lekker. Oh. Een koekje. Harry, ik zet je maar onlillig. Harry, we bloost.
zo'n spannend moment kan ik vanzelfs net een koekje eten. Harry. Ik ben er net, ja? Ik ben hier net. Harry. Is hier, hè? Harry. Harry. Een spook! Wie is dat de koning? Echt weer? Oh jee. Wat dacht jou nou? Dat is mijn bed. Dit is maar een hazenbed. Dat is toch niet voor een koning? Kom er maar uit. Er rent een spook in mijn kamer. Een spook? Nee, dat wie... Dat is... dat wie... De Wien, die tegen ons zo zit. Ja, ja. Ja? Kom maar mij. Ja. Ja. Ja? Nou, zeg je wel? Alles is fijn. Oh, mijn koekje! Mijn koekje is wat! Oh, er weer een volle spook! Nee, wacht. Dat wie dat... Snotterage. Och, Harry, ik ben sap blij dat je er best om mij te beschermen, hè? Och, jongen. Die bed lijkt zo noffelijk en die kussen, dat is zo zacht. Toch jammer dat we geen politiebed vinden konden, hè? Bang, bang. Maar, hé, maar die banaan, dat helpt ik wel, hè? Wees even waarachtig. Het is krekke pistool. Wat zullen die of daar bang van worden? Bang, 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 bang. Correct. En daarom meestal in mijn bed sliepen. Snotterage. Vol trusten. Vies dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Friese filmpjes zien.